over de Nederlandse leeuw hebben, hè, met het EK en zo. In Meersen hebben ze ook een leeuw. In de gevel verwerkt. Oeh, zonder aan te bellen gaat de deur open. Goedemorgen. Is dit nou toevallig dat je naar boete komt? Ja, heel toevallig. Ik wil gewoon kijken wie warm dat het is, of wie koud. En, wat vind je? Het is aangenaam, toch? Ja, mijn vrouw vindt dat heerlijk. Oh, die is niet zo van de warmte. Nee. En G? Ik houd heel veel van de warmte. Ik zou het eerst in Spanje wonen, in het zuiden van Spanje. Vanwege de warmte. Hoe kom je hier eigenlijk vanzelf? Nou, meneer Smeets? Ja. Ja, want dat staat bij jou ook op de gevel. Oké. Maar wat er neven dat bordje HM Smeets stiert, Ja. met de leeuw, Ja. dat vind ik interessant. Waarom? Omdat ik het gevoel heb dat er een verhaal bij huurt. Ja, eigenlijk wel. Een klein verhaaltje. Ik ben een leeuw. Qua sterrenbeeld. Ja. Zet toe. Oh, nou, bedankt. Zet maar klaar. Een klein verhulken. Maar aan de andere kant, het is natuurlijk wel, je hebt er wel werk van gemaakt. Een beetje wel, ja. Mijn pa was steenhouwer. Een Ah. steenhouwer. En dat ben ik zelf niet geworden. Ik heb een ander beroep gehad. Maar ik heb toch heel veel in de steenhouwerij gewerkt. Wat is uw beroep geworden dan? Ik heb in het onderwijs gewerkt. Als? Als docent. Welke vakken of vak? Nou, ik heb gymnastiek gegeven. Handvaardigheid, handarbeid en techniek en biologie. Wauw. Een hele handvol. Maar wel allemaal dingen die, hoe zou ik het zeggen, wel met het leven te maken hebben allemaal. Beweging, Beweging, ja. biologie, handvaardigheid, dus creatief zien. Ja, ja. Dat zit een beetje in de leeuw ook weer. Oh, daar heb ik ook wel in verdiept. In ook Nou, sterrenbeeld. nee, dat ik het sterrenbeeld de leeuw in Hartstein heb uitgevoerd. Daarom. Maar die het pa gemaakt. Nee, dat heb ik gemaakt. Dat heb je netjes gedaan, meneer Smeets. Ja, en ik zou hem eigenlijk willen vergulden. Ik heb hem 2 keer gemaakt. Elke keer dan moet je naar het volgende dorp gaan. Daar zit er in de gevel van een boerderieke, waar we 41 jaar hebben gewoond. En daar heb ik hem massief uit einde bloksteen gehaald. Hier is er geassembleerd. En in Geul heb ik hem verguld. En hier zou ik hem ook willen vergulden, maar vergulden is vrij kostbaar. Bladgoud. En dan heb ik hem een lik verf gegeven. Maar dit is ook chic. Ja? Ja, wat is het? Bordeaux rood? Ja, dat is dat antiek rood, ja. Antiek rood. Antiek rood. Maar nu heb ik nog geen antwoord waarom dat je hier komt. Kent je het programma? Ja, ik ken het programma. Ik kijk er ook denk ik nog. Nou ja, wat wij doen is eigenlijk maar een beetje rondrijden Ja, in ja. een bepaalde regio die we de dag van tevoren dan bepolen. Ja. En dan rijden we weer rond met een soort van kinderlijke nieuwsgierigheid. En als we denken van, daar zou je nou wel eens een verhaal aan vast kunnen zetten, Ja. dan komen we erop af. Nou ja, je kent het programma. Ik ken het programma, ja. Dus zo komen we bij de Lu uit. Bij de mensen terecht. Ja. Totaal à l'improvise, Ja, natte ja. vingerwerk. Ja. En dat doet je iedere week één keer. We zien iedere week 2 dagen op paard, gemiddeld. Ja. En nou ja, dan betekent dat, als ze erover uitgeest, we hebben 6 verse afleveringen per week, dat we op een gemiddelde per dag ongeveer moeten uitkomen, Ja. willen uitkomen van 3. Ja. Je ziet nummer 2 van vandaag. Van vandaag. Ja. En wij worden nummer 1 dan? Wij was nummer 1. Nummer 1 was Theo. En Theo is zijn ganse leven lang vrachtwagenchauffeur geweest. En tegenwoordig wandelt Theo zo ongeveer 100 kilometer in de week. Oh. En die kwamen we tegen in Ami. Een AMI. Ja. Oh. Ja. Maar Oh. zelf woont hij in De Heeg. Ja. En dat was een boeiend gesprek. Over Spanje gesproken. Ja. Theo was zijn huidige vrouw, waar al 44 jaar mee samen is,
tegengekomen op vakantie, In- heel lang geleden, in Spanje. In Spanje. En jij hebt kennelijk ook iets met Spanje. Ja, met het klimaat vooral. Hè. En een neef van mij die woont in Sitges. Bij Barcelona. Ten zuiden van Barcelona. Ja. 30 kilometer ten zuiden van Barcelona. Ik ben er eens een keer op vakantie Sitges. geweest. In Sitges? Ja. Ah, ja. Ja, de jongens van Gaal en consorten Rijkaard en van Basten. Nee, van Basten niet. Koeman, die hebben daar gewoond. hè. Ja, dat heb Ja. ik ook. En wie is de neef van Ochtend terechtgekomen? De jongen heeft gestudeerd aan de TH in Eindhoven. En toen heeft er een managementopleiding nog gevolgd in Rotterdam. En voor die opleiding heeft er een reis gemaakt naar Amerika, een stagereis wordt dat. En daar heeft er zijn huidige vrouw, Maya, een ras-echte Spaanse uit Madrid, heeft er door leren kennen. Maya. Maya is haar roepnaam. Ah, en dat komt Dat van Maria betekent- af. Dat is Maria in Maria. het Spaans, denk ik, ja. Ja, gemakkelijk te vertalen. Maar heb je een leuk contact met de neef? Daar ben ik een jaar of 17, denk ik, met mijn vrouw samen een weekje of 2 weken op vakantie geweest. 17 jaar lang, ieder jaar? 17 jaar lang, ja. Wauw. Dat is wel zo dan. Maar goed, als ze dan in het buitenland geen direct hotelletje, maar een leuk onderkomen hebt, dan ja, dat vergemakkelijkt de zaak toch aanzienlijk. Het scheelt een hoop geld, denk ik ook. Ja, dat bedoel Want ik. dan koos je bij de neef Ja, logeren. ja. Ik was ongeveer 14 dagen in het huis verblijven. Oh, ja. Aanvankelijk zijn we Jeldik naar Barcelona geweest. Uiteraard met de trein, want dat is in Spanje super goedkoop. En ja, ik wil niet zeggen dat ik Barcelona ken als mijn broekzak. Maar Maar wel goed. nou, we zijn er dikker geweest. Ja, fantastische stad, hè. Magnifieke stad. Ziet je ook boven op den berg, dat pretpark, wie Ja. had het ook alweer? Tibidabo. Park van, wie heet er, de architect. Zeg tegen dat? Gaudi. Gaudi. Ja, Ja. dan zit je dus ook in de Sagrada Familia. Ja, natuurlijk. ja, ja. Dat was toen- als zoon dat- van een steenhouwer. Ja. Dat was toen, dat is waar ik dan nu over kal, is meer dan 17 jaar. Want de laatste 3, 4 jaar zijn we daar niet meer geweest. Dik 20 jaar geleden. Toen was het nog open. Toen was de kerk alleen maar in aanzet wordt klaar. En daar waren nog geen financiën. Was voor. altijd een probleem, de financiën. Met dat ding. Zorg niet, want je hebt een goed betaalde baan bij alle dingen. Ja, bakken met geld, hè. Bakken. Ja, het stroomt gewoon binnen. We hoeven er amper wat voor te doen. Heb je dat nog heb je dat metgekregen van die problemen met de bestuurder? Van Heel weinig. Ja, ja. Want ik ben heel weinig in Maastricht. Nee, zonder gekkigheid. Ja. Ja, ik Oh, dat is een binnen- auto voor u. Nou, nee. Nee. Ja, Ik kan ik allemaal niet betalen. bedrijfswagen. Ik ben weinig in Maastricht, dus ik kreeg er ook weinig van mij, gelukkig maar. Wat zien ook gedachten erover? Over de toestanden? Ja, ik ontwikkel er geen gedachten over, omdat ik vind dat ze er dan meer vanavond weten. Heel goed. Hè? En dat weet ik dus niet. Kijk, nu ook met de problemen bij het gouvernement. Ja, Ja, dat is, daar weten we ook niet alles van. Hè? ja, nee, ook dat niet. Ik denk altijd hoor en wederhoor is. Goh, ga je toch journalist kunnen weren? Want dat is een gouden regel, hè? Dat is het adagio. Hè. Het adagio. Ja. Ja. En niet alles geloven wat er in de krant staat. Want dat is natuurlijk ook niet het volledige verhaal, hè? Onze oudste zoon is journalist. Hé, wat leuk. En op dit moment is er zijn baan kwijt. En riet er in een bestelautootje van Post NL. En brengt er pakjes rond. En waar heeft hij gewerkt dan als journalist? Aanvankelijk is er begonnen bij de Limburger. In Wiert. Daar had ook Smeets. Dat had ook Smits. Ja.
Ja. En daarna heeft er, ik geloof een jaar of 12, bij Axo Nobel gewerkt. Oké. In de journalistieke sector. Toen is er zijn baan kwijtgeraakt en toen heeft er, ik denk, een keer of 5, 6 kortstondige projecten gehad. Van een half jaar, 3/4 jaar bij een ziekenhuis, bij KWF en zo, bij de provincie. Journalistiek achterstallig werk te doen. En daarna is er zijn baan dus echt kwijtgeraakt. Hij is op zoek. Hij is op zoek. Maar er is, ik weet niet hoe oud dat ziek is. Ik denk even 50. Even 50. Ja. Zit ik dan goed? Ja. Ja. Nou, de zoon van ons is van 64. Oké. Dus Bedoelt je dan dat het dan lastig is? er is van 64. Ja. Maar dat het te oud is Hij of zo? wordt nu in juli 57. Ja. En ja, wil het maar in. Ja. Maar ja, ik denk dat nog voor goede journalisten is het een schrijver. Er heeft 2 kinderen en daar heeft er verhaaltjes voor geschreven en die heeft er mij gevraagd om die te verluchtigen. Dat er zijn beukje van kon maken. Ja, in zoverre is er ook een schrijver. Ja. Oké.